André Hazes lijkt er een gewoonte van te maken om subtiele plaagstootjes naar zijn moeder Rachel uit te delen. Ditmaal gebruikt hij een reclame waarin zijn zus Roxane te zien is. Hier zal Rachel niet blij van worden. In de reclame voor een gezichtscreme van het merk Olé prijst Roxane Hazes de crème aan voor een gladde en stralende huid, waardoor ze naar eigen zeggen alles aan kan. André filmt de reclame en de camera draait naar hemzelf, waarbij hij begint te lachen. Volgens het juiste kanaal Reality TV is dit een sneer naar Rachel. André laat een reclame zien met Roxane voor een gladde en stralende huid. Rachel zal hier niet heel blij mee zijn, al dus het kanaal op Instagram. Dit is niet de eerste keer dat André plagerige opmerkingen richting zijn moeder maakt. Vorige week bezocht hij met zijn neef Tjerno Hofland een drogisterij, waarbij Tjerno de zanger filmde terwijl hij bij de schappen met foundation stond. Alleen dan mijn kleur, zei André terwijl hij een foundation pakte. Kijk. Dit is iemand anders in de familie, snap je? Hiermee verwees André duidelijk naar zijn moeder en haar gebruinde huid door bezoekjes aan de zonnebank.